het is nu 1 uur 's nachts en vandaag ga ik jullie al mijn nieuwe video's laten zien. Oké, het eerste wat ik dus zag is deze water snake. Ik vind hem super leuk. En kijk, er zitten ook nog diertjes en een zeester en een visje. En ik geef deze een 9,5 van 10. Oké, magnetenballetjes. Dit zijn echt zo leuke dingen. Even de roze, want die vind ik gewoon echt het allerleukst. En kijk, dus ze voelen ook echt gewoon echt zo lekker. En die geef ik gewoon een 10 van 10. 10 plus. Oké, mijn favoriete, een van mijn favoriete stressballen. 10 van de 10. Deze squishy en 6,5 van de 10. Ik vind die echt zo leuk. Ik wil even een paar emojis. Dit zijn niet al mijn emojis. Ik heb er nog 2 bij. 8,5. Racky Shack. Heel erg leuk. 7,5 van de 10. Trimple Dimple. 8 van de 10. Knoppels. En de andere ben ik kwijt. 7 van de 10. Deze is ook 6,5 van de 10. 5,5 van de 10. Texture Jangle geef ik een 6 van de 10. Homemade stressbal met foamballetjes erin, 7 van de 10. Pop-it, 6 van de 10. Mijn favoriete 10 van de 10. Echt, deze is zo leuk. Deze soort van dimpeltje of zo. Hij spint ook. 8 van de 10. Monkey noodles, heel leuk. 8 van de 10. Nee, 7 van de 10. Normale dimple. Dat geef ik een 9 van de 10. Glow in the dark poppet. Super leuk de texture. Alleen die stomme kant is echt niet zo leuk. Maar deze kant is wel heel leuk. En ook heel fijn. 10 van de 10. Stressbal. Heel leuk. 8 van de 10. Fidget pads. 7,5 van de 10. Hier zie je nog emoji. Mini poppets, 10 van de 10. Normale tangle, 8,5 van de 10. Nog een Simple Dimple. Deze Simple Dimple geef ik een 7,5 van de 10. Deze Simple Dimple geef ik een 8 van de 10. Hier nog deze stressballen. Mijn gewonde kwartel. Oh, en een Infinity Cube, 8,5 van de 10. Nog een Monkey Noodle. Mesje Marvels. 4,5 van de 10. Ja, ik vind ze niet echt zo leuk. Deze nog. En deze geef ik een 8. Nee. Een 9 van de 10. Wacht, ik moet nog één dingetje pakken. Ik heb ook nog deze Orbi 6-bal. Die moest ik eventjes. Dit is echt voor mijn favoriete Orbi 6-bal. Deze geef ik een 10 van de 10. Dat waren al mijn fidgets. Mijn zusje heeft nog een paar fidgets, maar die mag ik dus niet. Dus ja. Doei!